welkom bij het kanaal van Lucky Bastard. Vandaag kijk ik naar het spelletje Wreck Raiders. Dat is een spelletje waarbij je gaat diepzeeduiken op zoek naar schatten, maar je probeert dat beter te doen dan jouw tegenstanders. Er worden dobbelstenen gerold, die worden geplaatst daarna, daar moet je slim over nadenken. En dan moet je proberen aquariums volledig te maken, je moet schelpen verzamelen, je moet schatten verzamelen en die ook nog tentoonstellen, want de mooiste tentoonstellingen winnen. Er zit veel in het spelletje eigenlijk en er zit veel ook in deze doos. Laten we eens kijken naar de spelregels of wil je weten wat ik ervan vind, volg de review. Om Wreck Raiders op te stellen beginnen we met het bord open te vouwen. En we kunnen de schelpen naast het strand leggen. We hebben 4 soorten schatten. We hebben kunstschatten, we hebben edelstenen, we hebben reliquieën en we hebben goudschatten. Van iedere soort gaan we stapeltjes maken, gedekt, dus met de achterkant naar boven. Bij iedere soort schat heb je 3 verschillende symbooltjes aan de voorkant. We hebben 3 soorten aquariumtegels, bodem, middenstukken en top. Van iedere soort maken we een stapeltje waarvan we er 3 opendraaien. Iedere speler krijgt een van de spelersbordjes, een aantal mannetjes in zijn kleur en ook een krab. Het aantal mannetjes is afhankelijk van het aantal spelers waarmee je speelt. Net zoals het aantal dobbelstenen afhankelijk is van het aantal spelers. En daarvoor hebben we een handig tabelletje als overzicht. Neem vervolgens het deksel van de doos en draai het om. En dan hebben we deze dobbelstenen pool die op het einde van het spel ook als scorespoor kan gebruikt worden. Leg dan ook het riffbord naast deze dobbelstenen pool. Kies vervolgens op een willekeurige manier een startspeler. Dat kan je bijvoorbeeld doen door van iedere kleur een mannetje in je hand te nemen, ze een beetje te schuffelen en ze er één voor één laten uit te vallen. In ieder geval, de startspeler die mag nu alle dobbelstenen rollen op een energieke manier. En dat zal je voor de rest van het spel ook moeten doen. En nu moeten we vervolgens alle dobbelstenen nemen en die op het riffbordje leggen. Als ze hier een schelp of een zeester raken, moeten we die daar ook opleggen op het riffbordje. Dus deze 3 die gaat naar de zeester. Deze raakt net niet. Voilà, zo gaat het iedere keer wanneer je de dobbelstenen rolt. Schuffel de tentoonstellingkaarten en leg er evenveel open als het aantal spelers. Is dat allemaal gebeurd, dan zijn we klaar om aan het spel te beginnen. Het spelletje wordt gespeeld in beurten, niet in rondes. En iedere keer dat je aan de beurt komt, ga je 4 stappen uitvoeren, waarvan er 2 verplicht zijn en 2 optioneel. Laten we eerst eens kijken naar de eerste 2 stappen. Je moet als eerste een dobbelsteen nemen uit het rif. Liggen er geen dobbelstenen meer, dan ga je de dobbelstenen allemaal opnieuw rollen. Maar in dit geval heb ik wel keuze, dus ik kan bijvoorbeeld nummertje 3 nemen. Ik heb dat nu genomen van een veld waar dat een sterretje op staat, dus dan krijg ik ook een sterretje en die kan ik bijvoorbeeld hier in mijn mand leggen. Dat is alles voor stap 1, dus dan kunnen we overgaan naar stap 2. Nu moeten we een van onze duikers plaatsen of verplaatsen naar een van de velden op het bord met een 3 op. In het begin is dat niet moeilijk. Alle velden zijn vrij, dus er gebeurt niets bijzonders. Algemeen genomen zijn er 2 soorten plaatsen waar je je duiker kan plaatsen. Ofwel bij de wrakken, ofwel op het strand. Plaats je hem bij een wrak, dan krijg je een schat van de betreffende kleur. Dan mag je naar kijken en dan ga je die ergens op je bordje plaatsen. Hoe dat juist werkt, gaan we zo dadelijk bekijken. Maar je kan ook naar het strand gaan. En als je naar een van de posities op het strand gaat, in dit geval dus nummer 3, dan krijg ik de schelpen of de zeesterren die staan aangegeven. Deze kan ik later gebruiken om bijvoorbeeld aquariums te kopen of om de speciale eigenschappen die hier staan vernoemd te gebruiken. Maar dat gaan we zo dadelijk zien. Eerst moet ik even kijken wat er gebeurt wanneer er toch wel wat meer poppetjes staan op het bord. Stel dat ik opnieuw een 3 neem en ik moet mijn mannetje ergens plaatsen, maar er is natuurlijk al heel wat ingenomen. Wel, je kan naar een vakje gaan dat ingenomen is. Op het strand kan je zelfs naar een vakje gaan waar dat je zelf staat. Dus je kan gewoon jouw mannetje wegduwen en die heb je terug in jouw voorraad. Moest er een ander mannetje staan, duw je ook gewoon weg en die speler krijgt die terug. Hier bij de wrakken is het net een beetje anders. Daar mag je alleen maar mannetjes van iemand anders wegduwen. Dus deze kan ik niet innemen, deze plaats. Maar ik kan bijvoorbeeld wel deze 3 of deze 3 innemen met mijn mannetje. En wat gebeurt er dan? Stel dat ik deze inneem, dan gaat deze naar het veld 3 op het strand en krijgt de desbetreffende bonus. Staat daar iemand, in dit geval sta ik daar zelf, dan wordt die weggeduwd en dat mannetje komt ook weer terug bij jou. Wanneer je een mannetje plaatst op een veld dat aangrenzend is met andere of eigen mannetjes, dan krijgen die ook dezelfde schat. Dus ik krijg hier een gele schat, maar ook de grijze en de gele speer, omdat ze aansluitend staan met mijn mannetje. Dat werkt zo niet op het strand, dat is enkel bij de wrakken.
Wanneer ik een mannetje plaats naast mijn eigen mannetje, dan kan ik dus zelf ook een extra schat krijgen van dezelfde kleur. Op een gegeven moment staan al jouw mannetjes op het bord en dan moet je wel ervoor kiezen om een mannetje te verplaatsen. Er zijn ook nog twee regeltjes. Je mag niet met een mannetje dat al op het strand staat verplaatsen naar een andere positie op het strand of ook niet dezelfde positie op het strand. Dus die moeten van hier naar ergens van naar de wrakken gaan. En net hetzelfde, of bijna hetzelfde, ga je een mannetje dat bij een bepaald wrak staat, niet naar hetzelfde wrak mogen sturen. Dus die moet naar een ander wrak of naar het strand gaan als je die verplaatst. Voor de rest blijven de regels hetzelfde. Wanneer je één of meerdere schatten krijgt, dan mag je die bekijken aan de achterkant. En dan mag je beslissen waar je die wil leggen. Je hebt twee opties, ofwel ga je ze tentoonstellen, ofwel leg je ze in jouw kluis. De regels werken net een beetje anders. Want als je ze gaat tentoonstellen, moet je ze ergens op één van de drie rijen zo links mogelijk leggen. Je mag in verschillende rijen leggen als je er meerdere ineens hebt. Wel, als je ze hier legt, dan ga je ze terug naar de voorkant draaien, want het maakt niet uit wat erop staat. Als je ze in de kluis gaat leggen, dan moet je ze wel met deze kant. Hier ga je niet naar links schuiven, maar hier ga je in kolommen werken en ze zakken naar beneden. Dus deze kan ik bijvoorbeeld hier plaatsen en deze bijvoorbeeld hier. En als ik daarna een paars heb, zou ik die bijvoorbeeld hier kunnen plaatsen. Of op een van deze. Maar altijd zo laag mogelijk in de betreffende kolom. Het doel aan deze kant is super simpel. Namelijk, je probeert zoveel mogelijk verschillende icoontjes te verzamelen. Dus vandaar dat de achterkanten hier naar boven liggen. En voor iedere rij waar dat er drie van dezelfde kleur liggen, dus drie gele in dit geval, score je de punten die links staan aangegeven. Dus drie punten voor deze drie gele. Wat we hiermee gaan doen, dat is een beetje anders. We gaan proberen onze tentoonstelling te laten overeenkomen met de kaartjes die zichtbaar zijn of misschien in de toekomst zichtbaar gaan worden. De volgorde is niet noodzakelijk van belang. Sla ik er bijvoorbeeld in om deze combinatie te krijgen, dan kan ik in stap 3 van mijn beurt één of meerdere van deze kaartjes voltooien. In dit geval dus eentje. Want de kleuren komen overeen, de volgorde nog niet. Dus dan zou mij 8 punten opleveren. Nu heb ik ze in de exacte volgorde liggen zoals het hier opstaat. Dan zou ik ook deze bonus krijgen. Wat wil dit dan zeggen? Wel, op het moment dat je die voltooit, zal ik zeggen, kan je dat soort schelp daarop leggen. En er zijn twee soorten schelpen die erop voorkomen. Kan je er een zeeschelp op leggen, levert dat twee extra punten op het einde van het spel. Dus je laat die er gewoon op liggen. Leg je daar een Sint-Jacobs schelp op, dan mag je meteen een fiche naar keuze nemen van eender welke stapel en ook op je bordje leggen. En op die manier kan je misschien zelfs een tweede tentoonstelling compleet maken. Nu, dat gebeurt in verschillende stappen. Eerst kondig je het aan. Kijk, ik ga deze kaart voltooien. Dat komt overeen met wat ik hier heb liggen. Dan vervolgens beslis je wat je hier kan opleggen. Kan je dat betalen of kan je dat niet betalen? En dan pas gaan we kijken of de bonus ook gehaald is. In dit geval wel. Dus je kan niet met de bonus dit betalen. Deze bonus wil trouwens zeggen dat je een extra aquariumdeel krijgt gratis. Stap 4 is dan dat je de schatten gaat afleggen in open aflegstapels. Dus de spelers kunnen ten alle tijde zien wat je hebt weggegooid. Het kan belangrijk zijn voor wat je hier aan het doen bent. En dan kan je eventueel nog een tweede of een derde zelfs tentoonstelling afronden als je daar ook de kaartjes voor hebt. En dan pas worden de kaarten terug bijgevuld tot het aantal spelers. Stap 4 van je beurt, die is optioneel opnieuw, is het kopen van een aquarium. Daarvoor moet je de gepaste schelpen en zeesterren hebben. Dus in dit geval 1 zeester en 2 Sint-Jacobs schelpen. Als je dat kan betalen, dan mag je die voor je leggen. Maar je moet altijd wel beginnen met een bodem. Dan mag je er zoveel van deze middenstukken bovenop leggen als je kan betalen. Wel, je mag er maar 1 per keer kopen wel. Om dan uiteindelijk te besluiten met een top. Hoe deze punten opleveren gaan we zo dadelijk zien wanneer ik de eindtelling ga bekijken. Dan moeten we het even hebben over de speciale eigenschappen van onze zeesieraden. Dat staat dus hierop. Gaan we zo een zeeschelp afgeven, dan kunnen we een dobbelsteen die we kiezen verhogen met 1 of verlagen met 1. En je kan van een 1 naar een 6 gaan of omgekeerd. Je kan dus ook meerdere schelpen afgeven om meer te verhogen dan 1 stap. Als je een Sint-Jacobsschelp afgeeft daarentegen, dan mag je doen op het moment dat jij een schattegel neemt en dan mag je gewoon een extra schattegel nemen van diezelfde kleur. Zeesterren kan je voor 2 dingen gebruiken. Je kan 1 of meerdere zeeschelpen inzetten om van een bepaalde schattegel een andere kleur te maken naar keuze. Dus in dit geval heb ik deze volgorde, komt niet helemaal overeen. Maar als ik hier nu deze zeester opleg en die afgeef, dan is dat nu een blauwe als ik dat wil. En je mag er ook meerdere inzetten als je kan betalen.
De tweede manier waarop je de zeester kan gebruiken heeft te maken met het aantal stuks dat ook moet kloppen. Ik heb er hier 5. Deze 4 kleuren komen erin voor, maar ik heb er bijvoorbeeld hier eentje te veel. Dus ik kan een zeester afgeven om de meest rechtse en alleen maar de meest rechtse te elimineren. En dan komt het wel overeen en kan ik dus deze tentoonstelling wel voltooien. Anders niet. Wanneer een speler x aantal tentoonstellingskaartjes heeft voltooid, dan eindigt het spel. Alleen krijgt iedere speler die het niet heeft beëindigd nog een beurt, ongeacht wie startspeler was. En x komt overeen met het aantal mannetjes dat iedere speler heeft, dus is ook afhankelijk van het aantal spelers. Met 2 heb je er bijvoorbeeld 6 nodig om het spel te beëindigen, met 3 nog maar 5. Op het einde van het spel score je voor 3 dingen punten. En om iedereen zijn score weer te geven, gebruik je de krab en de binnenkant van de doos. Wanneer je meerdere rondjes doet, dan ga je dat even moeten onthouden. Het eerste waarvoor we gaan scoren zijn de tentoonstellingen. Dus de punten staan hier gewoon op als munten. Dus 16, 22, 28 plus 8 is 36. Maar vergeet de zeeschelpen niet te tellen, want dat is 2 keer 2 extra punten. Het tweede wat we moeten scoren is de kluis. Voor ieder verschillend soort icoontje op de kaartjes krijgen we 1 punt. Ik heb hier 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dat is hetzelfde allebei. 9. Dus 9 punten. Voor iedere rij die compleet is met 1 kleur. Maakt niet uit wat de symbooltjes zijn. Scoren we dus ook punten. Dus nog eens 3 hier. Deze is ook 4 punten waard. Deze is 5 punten waard. En deze is niets meer waard. De laatste ding wat we moeten scoren zijn de aquariums. Dus de punten staan gewoon op de onderdelen, maar als je een top hebt, dan gaat daar een bepaalde formule op staan. In dit geval staat hierop A, voor iedere schelp en ster die erop voorkomt, scoren we 3 punten. Dus iedere combinatie van die 2. En ik heb er hier 1, 2, 3 schelpen en 1, 2, 3, 4 sterren, dus het minst van de 2 gaat tellen. Dus 3 x 3. Deze toptegel is 9 punten waard. En al de rest tel ik er nog even bij op. Ook als het niet voltooid is, scoor je gewoon punten voor de tegels die er liggen. Er staat geen limiet op het aantal aquariums die je mag bouwen en ook niet op de hoogte van de aquaria. Heb je deze van boven liggen, dan scoor je zelfs 2 voor ieder deel in jouw aquarium. Dat was het dan wat betreft deze video. Vergeet dat duimpje niet omhoog te doen. Bye bye!